Ziza se handsakkie. Nee, wat Ziza kan haar gebruik. Ja, sy kan. Wat sy kan. Staan aan. Het liedje moet lekker. Je gaat je broek komt af. Ik kom ons het niet. Yo dia tinggal lah ya. Maar die vat ook een weg. Niet, die moet nog je weer. Nog een klein beetje. Ada rand kan spoon. Maak rand na. En die olie. Kan net die olie. Gaat er moet weer van onderhouden. Ja, met je vis. Ja. Ja, ga je nog een beetje. Jalan-jalan kan Aspira no me puto bak precisar. Jalan kan itu dia.